We beginnen met hetzelfde om te litten dat Robert de Jong op het dek zit. En dat zijn heid Jan Jelle de Jong aan het helmhout zit van het scootje van de Lemmer. Wat in die FK zit. En we zien een start. En dan zien we dat Lost Boys helemaal onderin zitten. Die weet net hoe ze komen. Maar en de tweede keer zien we nog een keer dat de Lost Boys bovenin zitten. Maar er net goed tussen komen kennen. En dus krijgen we de tweede keer een start. En die is dan goed. En dan geven we mij de route naar de kwal bij Ichtenta. Dan gaan we weer om naar de wal bij Ichtenbreg. En dan weer om de Marine. Nou, die start is heel mooi. Er gebeurt van alles. Op een nijl is er de losjongens wat onder. Dat zie je hem. En dan komt de eeltje goed tussen terug. Aan de orenkant leidt Jelle Talsma. Die leidt ik wel aardig tussen al die blabberders in. Die net weten hoe ze de fok aankrijgen. En maar ze beziekje te draaien. Maar die Lost Boys, ja, die moeten even achter Sibu Siesling los. En die moeten even achter de eeltje los. Ja, dat komt hun eigenlijk net goed bij Los jongens. En die willen heel graag hun vierde oerwinning hebben natuurlijk. Maar voorlopig zit dat er helemaal net in. Maar die scoort een keer goed aan. En dan maakt ze Adrielle Talsma los. Jongen. Nou, wat een verrassende start is dit. Nou, dan is even zien hoe het bij de tonnen leidt. Ja, daar komt Hendrik Keizer als eerste. Ja, want dat weer de slag naar de Walta en dan weer om. En dan kom je uw stuurbord. Dat is wat lastig. Maar ja, als je uw stuurbord aanslagen meidje en je krijgt voor het hele speel los. Dan is het wel aardig. En Hendrik Keizer die komt goed erop. Dan zie je hem Tony Brunnel daar op de tweede plak liggen. Maar die had er net. Want de tweede plak dat is voor de man van Wals 1, Kees Jonker. Alleen hij zielt het net, want er is een begrafenis van de vrouw van een van zijn bemanningsleden. En Siep Meijer en zijn bemanning die zielen het op dit scootje. En hij komt als het ware op de tonnen, die Siep Meijer. En daar komt Tony Brunnel dan achterom. Het waait even lekker hut in die eerste fase nog. Dat zal letter wat oors worden. En je ziet met de Hulleveld dat het loskomt. Ja, los dus. Want die komt er al bij. Die zit er al boven. En die kan oeren hulsoort hinnestroezen in de richting van de eerste. Want daar wil er hinnen. Dat is zijn enige doel. Hij zielt wel heel om alles hinnen. Maar hij mat er hinnen. Nou, een geweldig spektakel om die tonnen. En je ziet dat iedereen toch kiest om min of te meer dat plakje te hebben over de orenkant. Want dat is wat beter. Jelle Talsma, hier midden in het veld, onderin. Komt er nog net bij. En hoe zet hij het veld dan de tweede omloper? Nou, nog steeds Hendrik Keizer voorop. Want het waait nog wel aardig. En ja, dan kan die man wel vooruit komen. Dat wordt aanstes minder. Nou ja, en dan komt de rest van de griepers. Ken dat al hier om die tonnen hinnen. Nou, dan zie je hem dat Tony Brunnel voortgaat. En dat Kees Jonker daar achteraan komt. En rekkert hij nou al of net die tonnen? Nou, dat is een beetje moeilijk te zien. Wij zullen geen bewijs aan, maar Henk rechts hing het een vlagje in het wand. Want hij zei, door hast de tonnen rekken daarvoor het zwart. Nou, dat gaat dan achterouw nog om de tonnen heen. En daar komt achter Henk rechts aan de jongens van Los. Want die zijn er dan al bij. En die komen hultiet meer naar voren. Nou, het Hulleveld, vader wien naar de leegste tonnen. En dan zit je mee wat snelheden. Hendrik Keizer komt om die tonnen. Hendrik Keizer die zei van, nou, samen om die tonnen en het zwaait aan het roer en er wordt lutsen aan dat zeil. Ja, samen we ongeveer om die tonnen komen. Nee, dat is net weer jongens. Want samen om die tonnen komen, staat Tony Brunnel er omheen komt. En dan leidt Tony Brunnel al boven Henk Keizer. En dan is Tony Brunnel voorlopig eerste. Sibu Siesling en de man, die zitten nog wat in de middenmoot. Komen wel een beetje naar voren, maar echt gaat het net. Het gaat nog net goed met de man nu Driels. Die komen er net echt bij. En dus is Tony Brunnel voorlopig de enige man die in de bedreiging valt. Dit is Peter de Koe. Hij zit hier aan tafel. Dus wil we even vertellen dat op dit moment hij helemaal achter in het veld zit. En moedeloos beziekt om de tonnen te komen. Moest zelfs nog een opzettelijke broek als laatste man om daar te komen. Maar Sagong de Wien dan ik wil heen weer. Want dat is natuurlijk wel heel skeerlijk. Want hier komen de losjongens. En daar komt Tony Brundel. Die komen dicht bij elkaar. Hij stuurt vrij heug. Delmer Los stuurt vrij heug. Maar dan neemt er in één keer de beslissing. En de razen, dat kon je hem krijgen. Dat we matten dan toch maar achterlangs. Dit liep het vrij beslissend in dit rakje. Want hij mat er dwars achterlangs. Volgens mij hier er wel vallangs kennen. Maar dat maar Tony Brunnel aan beslissen hoe dat kennen hier. Maar Tony Brunnel die bloedt hier voorlopig voor. En dit is van boven nou ik prachtig zien hoe het daar vallangs gaat. En die gaan de jongens van Los achterlangs. En Tony Brunnel die draait onmiddellijk. En die komt er dan boven en die zei van nou, dan heb ik die voorlopig in de boezen. En dan kan ik eindelijk eens een keer eerst worden en net Jim altijd. Nou, dat zien we wel hoe dat dadelijk bedarrt.
Want weet je, die wien die draaide en die draaide en die draaide. Want Tony Brundle die daar al kwam omdat er een leger uitkwam. En al die oren die kwamen van de tonnen in één keer voort. En daar komen de jongens van Los al aan. En daar komt Michiel Kalsbeke aan. En daar komt Henk Rechts aan. En die kwamen al hier samen in één keer naar die tonnen. Dus de Tony twee slagen maken had. Ja, en dan is dit de fout van Tony Brundle. Hij zocht te let dat er een tonsje inlijn was van... Ja, ik maak even omdat dat tonsje heen. Wel leidt dat tonsje dan? Wie een blauw tonsje. Helemaal blauw. De normaal ben oranje. Dit wie het tonsje. Nou ja, en die jongens van Los die zie je het krijgen aan de binnenkant. En die komen die oren die wie een nog gauwer binnen trok. Maar die jongens van Los die lezen dan voor. En Tony Brundle leidt op het tweede plak. En dit is hoe het Los voorkomt. En daar ben ze verschrikkelijk blij mee op dit skip. En het is ook uniek in die IFK's. Want zoveel oerwinningen heb je. 4 oerwinningen achter elkaar. Maar die wedstrijd, idiote wedstrijd van Staveren daartussen. Maar die telt net mee wat hun onbelangrijk. Hoewel, dat is hun oude loeker. En ze moeten dus een beetje fit blijven. Maar de jongens van Los, zij ben Joert op een ei. De winnaars op de Tjoekenmarkt. En dan krijgen we nou de uitslag. 2 dus Tom Brundle, 3 Michiel Kalsbeek, 4 Henk Rechts, 5 Sibo Sieslink, Henk Keizer waar zegde. Jeroen de Vos, Sande, Kees Jonker, 8e. Jochem Martin Vlasbloem, Jelle Talsma op een 10e plak. Dan Sietemeter, Freddy van der Heijden, Walter de Vries, Peter de Koe op een 14e plak. Robert de Jong, 15e. En Kees Riesebos op een 16e. Nou, dan krijgen we het volgende klassement. Delmer Los, Boppe Oon, maar Delmer en Jelle Los, Boppe Oon met 2,6 punten. Tom Brundle nummer 2 met 11 punten. Dan Jelle Talsma, 3. Sibo Siesling, 4. Henk Rechts, 14,9. Het verschil dus tussen de nummer 1 en achtervolgers is best wel groot. Gaan we naar de tweede side en gaan we helemaal naar onderen. Daar komen we in de degradatiezone. Peter de Koe zit helemaal met mij te lezen. Freddy van der Heijden 50. Kees Riesebos 59. En Peter de Koe, ik 59 punten.